kan je misschien nu ook zeggen wat Wildlife Films is. Ja, ik vind wildlife ook wel leuk. Ik ben ook een bold butterfly. Ja. Want het is natuurlijk een beetje stout dat wildlife, dan denk je natuurlijk aan harige, groothoornige, zeldzame, sluipende tijgers en olifanten en zo. Maar ik denk dan dus aan grote torren met enorme horentjes of gevechten. En ik denk aan de dieren die in microcosmos voorkomen. Ja. Dat is voor mij ook wildlife. En de enorme krachten, als je die vergelijkt met mensenkrachten, er zijn zoveel spannende dingen in die insectenwereld onder onze voeten, beneden het maaiveld te vinden. Dat inspireert mij maatloos. Ik denk wat vormgeving betreft, daar kun je nog heel wat aan beleven. Hoe dat geëvalueerd is naar de meest effectieve vorm en toch soms uitdagend. Dat je denkt, maar alle dingen van de natuur, de zang van vogels, dat zal wel het vloeken en sodemiet er een end op uit mijn territorium zijn. Maar toch zie je ook daar de plezier en dat, daar raken dus zeg maar het mystieke raakt de wetenschap van. En die grenzen zoek ik een beetje op van in de film ook, van dat je ook het wonder kunt aanschouwen. En dat je dan even kunt zeggen, we weten nog niet alles. Dat is dus de vraag, laten we daar eens naar gaan kijken. En dat heel diep in een onderwerp duiken en dan tegelijk over het landschap vliegen. De grote lijnen en dan weer heel close naar het leventje van die vlinder.